De Revit Detroit 2 is ontwikkeld volgens de laatste trends en speciaal gemaakt voor de stijlvolle urban motorrijder. Ik ben Marjolein van MKC Moto en in deze review ga ik je alles vertellen over de Revit Detroit 2 beschikbaar bij MKC Moto. De Detroit 2 is een jeans speciaal gemaakt voor de urban motorrijder. Dat wil zeggen dat je deze broek prima kan combineren met bijvoorbeeld een stoere leren jas en een set motorsneakers. Wanneer je van de motor afstapt, op het terras gaat zitten, zal niemand zien dat jij motorkleding aan hebt. Deze broek is niet waterdicht, dus daarom juist geschikt voor zomers gebruik. Omdat hij niet waterdicht is, kan hij dus prima ventileren. Dus ook tijdens de warmere dagen is het gewoon een fijne broek om te dragen op de motor. Wanneer we gaan kijken naar de veiligheid van de jeans, dan heeft Revit iets nieuws ontwikkeld, waardoor je aan de buitenkant al kan zien welke certificering de broek heeft. We zien hier aan de buitenkant een blauwe button zitten. Nou, Revit werkt met kleuren. Zwart is de laagste categorie, blauw de middelste en rood is de hoogste. Nou, hoe hoger de certificering, hoe veiliger de broek dan ook is. Nou, deze heeft een blauwe, dus dat wil zeggen een AA certificering. Aan de binnenkant van de broek is deze broek voorzien van een Cordura vezel. Cordura is verweven met het jeansmateriaal. Door deze combinatie blijft deze broek wel gewoon heel flexibel en soepel, omdat het jeans dus wel gewoon stretch heeft. Maar Cordura zorgt ervoor dat de broek heel slijtvast is. Dus mocht je komen te vallen, dan kan deze broek niet uit elkaar slijten en blijft hij dus ook gewoon veilig zitten. Verder is deze broek op de knieën en op de heupen nog eens extra voorzien van een Power Shield materiaal. Nou, Power Shield is een extra veilig materiaal wat op deze plek is aangebracht omdat je knieën en je heupen de kritische delen zijn. Dit zijn de delen waar de meeste druk op komt mocht je komen te vallen. Nou, buiten dat er Power Shield in de broek zit, zitten er ook nog eens protectoren in. Dus deze broek is echt op alle punten voorzien van extra veiligheid. En de protectoren die in deze broek zitten zijn van C-Smart. C-Smart is een heel flexibel materiaal. Er zitten ook ventilatiegaatjes in, dus het kan niet gaan plakken. Blijft gewoon ook gewoon tijdens de zomerse temperaturen fijn zitten. En wat nieuw is bij deze nieuwe lijn van de jeans, is dat de protectoren voorgevormd zijn. De vorige waren plat en deze hebben dus een voorgevormde vorm op de knieën zitten. Wat dit als voordeel heeft, is dat je vanaf de buitenkant eigenlijk helemaal niet ziet dat de protectoren in zitten. En het draagt ook nog eens bij aan het comfort, omdat het echt gewoon helemaal om je lichaam heen valt, helemaal aansluit. Nou, die protectoren zitten op de knieën. Nou, ze zitten los in de pockets, dus je kunt deze er eventueel uithalen. Mocht je bijvoorbeeld de broek gaan wassen, is dat zeker aan te raden. En op de heupen zit hetzelfde materiaal, ook van C-Smart. Deze zijn wel plat, maar wel hetzelfde idee, ook heel soepel. Dus je hebt er geen last van in de broek zelf. De stiknaden zijn driedubbel gestikt, dus dat wil zeggen dat ook op deze kritische plekken, dus waardoor de broek bij elkaar gehouden wordt, dat hij daar ook nog eens extra beschermd is. Tot slot zien we hier aan de onderkant bij de pijpen ook nog eens een reflectiestukje zitten. Nou, deze zorgt ervoor dat op het moment dat je de broekspijpen oprolt, dat je dan nog eens extra zichtbaar bent. Dat vooral fijn is als het buiten bijvoorbeeld donkerder is of het slechter weer is. Wanneer we de broek dan weer terug naar de buitenkant halen, dan kunnen we gaan kijken naar het comfort van deze broek. Nou, de Revit Detroit 2 heeft een tapered fit. En tapered wil zeggen dat het strak naar beneden valt en bij de kuiten ook gewoon strak aansluit. Dus de hele broek die heeft een bepaalde vorm waardoor die gewoon helemaal langs het lichaam heel goed aansluit. Hij zal dus ook bij de enkels wat strakker zitten, dus je hebt geen losse pijpen. Dit model zorgt dan ook voor dat je de broek in je laarzen of bijvoorbeeld in je schoenen draagt, omdat het dus ook strak aansluit. Als we verder naar de broek gaan kijken, dan zien we dat het echt gewoon een mooie jeansuitstraling heeft. Hij heeft een mooie washing er ook in zitten. Ja, dus van de buitenkant ziet het er echt gewoon uit als een normale jeans. Nou, ook aan opbergmogelijkheden is gedacht in deze broek. We zien hier aan de voorkant twee wat ruimere zakken, één kleine zakje. En ook aan de achterkant zitten wat twee ruimere zakken. Nou, deze kun je gebruiken mocht je op plek van bestemming zijn aangekomen en je wil wat spulletjes opbergen. Dan kun je die gewoon hier insteken. Verder aan de voorkant zien we weer hoe die afgesloten wordt. Hij zit met een knoop en daarachter bevindt zich een stevige IKK-rits. Nou, dit wil zeggen dat de knoop gewoon heel duurzaam zijn. Als het dicht zit, blijft het dicht zitten en het materiaal gaat er lang mee. Nou, tot slot zien we hier aan de bovenkant rondom de broek ook nog de jeanslussen lopen. Ook typerend voor een jeans natuurlijk, maar je kunt ze ook gebruiken. Eventueel een Revit connector erin doorheen te steken. Daar zit dan een ritsje aan die ook weer past op de jassen van Revit. En dan sluit je ze mooi op elkaar aan en heb je echt een setje.
Nou, Nick is 1,88 meter lang, weegt ongeveer 94 kilo en draagt van de Revit Detroit 2 een maat 32-34. 32 is daar de waistomvang en 34 is de lengte. Nou, zoals jullie kunnen zien is het de juiste maat voor Nick. Houdt er bij een jeans altijd rekening mee dat hij in één keer goed moet zitten als je hem past in de winkel. En de lengte moet ook goed zijn. Je kunt voor de zekerheid bijvoorbeeld even op een pasmotor of op je eigen motor gaan zitten. En dan moet de lengte op je enkels vallen en je kniestukken die moeten dan op het moment dat je op de motor zit je knieën bedekken. Bekijk onze volgende video om te weten te komen welke maat bij jou past of kom langs in een van onze winkels. Abonneer je op ons YouTube kanaal en druk op het belicoontje om te weten te komen wanneer wij een nieuwe video online zetten. Wil je meer weten over MKC Moto? Volg ons dan op onze socials. Ik ben Marjolein van MKC Moto. Bedankt voor het kijken.